zuipen. Ja. Maar als je gewoon... Ik ben aan het filmen hoor, dus ik heb... Oh! Shit! Oh. Dat is jammer. Self-branding. We hebben niet lei. Oh ja, zing even. Lei. Lei. We hebben een leuke tekst. Lei. Oh, deze is Lei. Maar lijkt me... Nee, we gaan even... Wil je mij eens filmen vandaag op een stukje? Als ik Ja, aan het swingen ben, maar lekker swingen met de groene. Dan kan je kijken naar jezelf. Dan weet je tenminste wat ze bedoelen als ze zeggen dat je aan het boksen met je armen bent. Zie je dan? Dat komt er ook naar de Lei. Oh, laia. Oh, laia. Dancing on the floor, I'll be on the video, at the disco, sexy, by the side, bijna.